Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang lukumang nanasa sa bayo kormo we wato. Wispo def mama sernang. Anyong susar na sepse karif ko archi en luku prespartori bika sane pesa. Iya nana omnila se beltak i sepsa wantayere taki wanyong paside en na wan sistemo chenchi masame verstang na puburku wer burku wan embararot. Ja, dat na 100% masarkambo. Maar voor zo'n bijing, wat bades van odi na trase, de diaspora, alles sernama se tana trase, we bade van odi en we accident. Ayu bangi en you sturu. Fuko argi de prespartori. Masarkambo takik ba, sanef sanono, want je ziet bepaalde maar sabe dena, eigenlijk naar front, de idee in een leger, dat is op de moment idee naar front, idee naar VC, duitori, idee naar die, dat is je, dat de machine dat je a chechi, no de zo? Nee, yere jaso. Tideme waka woyo, bego bayon pismeti. Dan ma teji mi isaba gezegde. De matang na seref morsere mana traferi feri. Ja. Dan aksam na sawanta kasandati. Amatak mi no machine wanyung pasi. Alwel mite aleli doro pubede. Mitak mo wanyung pasi meki adesa. Mitak na pasi dati ya badul. Amatak ne ana pasi dati wan data santo ki beseti. I verstaan toch. Amataki anyong pasi di wo wakam no mashe wan miseref las pasi data amateji mi. Want atramang abedanga etewamang. Atramang taki dat soort systeem change. We weru empi trafasi of we weru burku baka kafesi. Dus dat dema actie me mitak baya mino sabiara ma fawe ervaring. Dema takere no ko plelo ma jujara. Want next no boom. Fa waka bararot. Ja, iemand amaleti, omdat je ziet dat je sang ifsa ina kondre. Maar isab alade sang a regering sa de no, we bestrijden a voor de regering. Ja. Je ziet nasref san de doe en moro erg schrevi, omdat de man sang be ondersteun de man no. Ja. Je ziet de man bin luku, wat trafasi de man eigenlijk de man bereikt dat hier a systeem dis no bon, maar hier masragambo. Zou du ook op chimor fara kobi make this man arki. Fosu make this man arki. Yere jam corriger wansani. Yere jam. Desma be abi alla soort sani de be proberen voor pest a vorige regering alif de be kon aan de macht. Maar dat te luka sandi si archi man luku man na nasa saba yokoromo we wato wala mala. U kakau yesu teku ay luku. Sa ik denk ipsa. Omdat de man be wani a vorige regering score voor a volk loba vorige regering taka vorige regering e dubbun san ja volk dat de konanga ala sot sani. Maar die de pichi de serf kopota wang voor bombardeer VAP want a taka san lek fasan de voor bombardeer VAP moet buiten a machtcentrum VAP moet stang dat de osetting we jere jaso. Isab dube soet slinger fossi. De ba tusot banti. Iba flak op. Adat no be chara yoka waka. De aba rechtstop. Dat ibe ka rekende sutu. I verstaan toch. Dus de man die si. If je no sap soet slinger. No go ja slinger as schuld. Na juno sabasani. Want de man pichi de serf kawan. En no. A chantage de tek tante Jenny no. Is van hier tot ginder. Maar ko arti de bijisma die etak de tori. Ja. Maar wat ik wilde zeggen, even hoor, want anders gaat het ons ontgaan. Toen deze president begon met de verkiezingscampagne, speerpunten, anticorruptie, onderwijs, noem maar op, security weet ik veel.
Integere mensen, deskundige mensen, gaandeweg op weg naar hoe dichterbij we bij 25 mei komen, komt er een bocht. En de bocht was, ja, ik ga voor integere mensen, maar niet ieder is een engel. Ja, We hebben dat geen heb ik engelen. gehoord. Geloof me, toen ik dat hoorde. Jenny Simons. Ja. Geloof me, toen ik dat hoorde, dacht ik, Jezus is niet zo heilige mensen. Ze zijn geen heilige mensen, ja. Nee, we hebben geen heilige mensen, Ja. iedereen is heilig. Toen dacht ik, Jezus is niet zo fundamentalistisch als ik dacht. Maar ziet nog En toen dacht ik, nee, maar er is één vlek. daar gaat Nee, het maar nou niet om. het gaat niet daarom. Het gaat niet daarom, jij snapt het ook niet. Hij snapt het wel, hij doet We zullen allemaal een vlekje hebben. Maar het gaat Maar om die maar zijn we heiligheid corrupt? in wat je Zijn gaat we doen. dieven? Precies. Zijn we moordenaars? Het zijn Zijn we, doorslaggevende, ja. zijn Het zijn doorslaggevende zaken. zijn we graaiers van de staatskas? Zoals je dat neemt, Zijn we gouddieven? Zijn we houddieven? Lebo, je maakt me boos. Ja, nee, die We praten- integriteit, kijk. we praten vrij in Die de- integriteit voor... Ja, ik kan iemand en- misschien ja. met de auto hebben En geslagen en ik ben doorgereden. even, Kan. even. Wat de president, denk ik ben geen woordvoerder, maar ik ga ervan uit dat ze bedoeld heeft van wie zonder zonde is, die werpen de eerste Nee. steen. En nou, dan kom ik nu, je lokt me uit om Nee, verder nee. te gaan. Dan kijk naar de benoemingen van haar DC's, haar ambassadeurs, weet ik veel welke mensen ze meer benoemt. Sorry, geen ene is heilig. Dat doe je het ding. Vijf na toch. Ja, want de man is hij. Bede na de man ook toe. Maar Ja. hoe de man zie dat ik no. Als een euro koso. Ze zijn teleurgesteld. Hopeloos teleurgesteld. De man dacht nee. En ook kan, dis nog kan. Omdat, alvast van, tante Jenny beleg uit. Ja. En een partij dat beleg uit. Want Ja. de partij zie. Ja. Een partij dat beleg uit. Sarebo Change, Sarebo City. Dat is man dacht no. Want, wist van of wat? Ik dacht uiteindelijk vast aan de. Ik En dat moest heeft ze ook. Ja. Mhm. Je hebt dat vast aan de. Tuurlijk. Dat ben je waarachtig. Ja. Want loco, dat we dat vast systeem die moest change, not change jara. Nee. Dus mij weer de onderbroek aan de camisa asref vast. Strip was Asref vast de weer, not change. Nee. Isabi toch? Nee. Dus dat one taki. De man be wani, dus disna heropzet en me be ube take wan Ja. lazy. Voor VHP buiten aan machtscentrum. Nanga racisme of de nanga desandati. We no ora man buiten aan machtscentrum. U play u racistische strijd tasharuno. Dau tira kontra bumono man. Nee, de man tegen de man tegen volk noemde dat ze hebben zoveel puin genomen, overgenomen. De man die bezig is te zetten niet. Yes, jongen zit hij. Sot san de mai seti. Dat de man leg uit. Sot puin de mai De seti. man tak de tekwan loop puin. En ze Ja, hebben no. tijd nodig. Suma de man die tagasani. Regeer hem nodig. A regering. Regeer hem We nodig. tegen a regering. Mhm. A regering heeft niet. Ja. Tijjeng. Mhm. Tak even no sap sam taki. Dan meka tantiri. Want de a regering nanga de chamuf ding. Isabi tok. Beg e waka. E du ome sani. Ome schuld aan vorige regering take over. Bekuchar dat ko in herinnering. Ja? En dat de man begin paya man dati. Ja? Ja. De man tekas aan abra tijdens COVID. Misap serf tak tijdens COVID. De wan money beji. Dat is maar bij chagoji potisma. Pakket bij meki. Dat is aan dat is stop. De potisma begin kost de man tak de energie moro. Maar zijn dat bij de wan bijis wan goron tapu steun. Want COVID bij riger goron tapu. Je verstaan? Maar regering teki onder erbarmelijke omstandigheden, inflatie bij hey, omesani, isabi toch, faye karasani, dekking voor importeergoederen, af bij de tuwichi, Ja. dat soort puin dat je kan ruimen op.
Dus dat hij, maar ja, je moet afvallen voor de gek toch? Dat de mij doet ook. Oh, daarom ik de minister, in plaats de man doe ministerieel werk, of de man play scout, detectief. Ja, toch. Scout, de man de. Maar daarom was er gaan bo. Mhm. Dus man is, zou ik des maar arki. Ja. Ko arka tweede deel saris mij taki. Ja. Je moest arking, dat ik op Chimoro varen. Ko arki. Mooi zo. Ik persoonlijk, en met mij vele Surinamers, hebben hele hoge verwachtingen gehad van deze regering. Ik persoonlijk heb, toen men ging voor een vrouw voor president, heb naam Jenny Simons 1000 keren in mijn mond Ja, gehad. dat weet ik. Dan ben je wel zwaar teleurgesteld nu, ja. Ja. 8 maanden. Nee. Over 4 maanden zit deze regering een jaar. 8 maanden. Dat is een jaarrede geweest eind september. Wil je me zeggen dat er uit het hoofd een jaarrede is geschreven met wat plukjes wat je wilt doen? Het is zeer amateuristisch. Ik ga nog En dat mag de eerder- regering ons niet aandoen. Ik ga nog eerder, het is niet dat één partijregering vormt. Ja. Het zijn meerdere partijen die bijeengekomen zijn om een regering te vormen. Op basis waarvan? Ja, dat weten we ook niet. Op basis waarvan? Wat is dat plan geweest? Kijk, in Was er een Nederland... plan? Ja, dat zei ik wel. Is het plan geweest op basis waarvan een partij kon zeggen, ik wil meedoen? Nee, dat Toch? plan. Want ik ga deze bijdrage leveren. In Nederland hebben ze, wanneer ze regering gaan vormen, is het op basis van, dit wordt het programma, beleid voor agrarische sector, dit wordt het beleid voor handel. Ja. En op die basis zeggen partijen, oké, ik kan me terugvinden, ik doe mee. En Maar wat- hier op basis waarvan? Alleen op basis van een extra ministerie? En- Ja, klopt. Ik Dat, bedoel- en dat ministerie weet ook niet, wat het over oil en gas gaat, Ja. die weet ook niet wat ze moeten Wat- doen, want wat- oil en gas is nog bij NH. Nou, arki, sang, des man is bij de regering die zee, volledig. En des man haal aan ook toe. Dat, de man betak vriendjespolitiek bij de voorzitter. Ja. Mati san bij de toch? Friends and Isabi family. toch? Ja. Dat de man legt uit ook toe dat Lukuno. Lukuno de man zei met pot RVC. Maar by the way, Isaba mas activist. Pakito. Ja. Isabi. Amadi no manga korontoli. Iya toch? Amanati. Ah, isap sangen. Amanati. Yere na amande man pot aman mastok. Kodu sang. Kukis visi. Visi nang Ma mas ne do visitori tok. Amantaki. Zamataki. Aman leg als journalist. Maar aksa amantak maar jere. Zij sabif mas. Ama verstaan fan. Juist, amantak jere no. Mi bedoel Sara, mi bedoel visi. Dus mi boelape. Fa. Dus Macedo Sara. Dat say la mam go tok. Dat mi denk ook toe. Dus je potwang man in een RVC. Ja. Dat mij berekenen dat ik mag controleren visie naar Sara. Nee. Huh? Sami sabi. Nee. Mas benefosi haven en loodswezen. En nee, het is duidelijk. Ja. Dat want ik de man te controleer havens. Ja. De man controleer alle watera in Suriname, Ja. openbaar watera. De man controling en de man loods bij botto Ja. ka in zee. Veiligheid, Dat- alles aan de mij check. Ja, dat want taki. Ja. Navigatie. Ja, toch? Alla de soort Ja, van toch. dat die Malays meter. Ja, ja. Isabi Ja, toch? sabi. In Malays karta. Alla de toch dat die. In sap kleur pe on diep aan Ja. deep water de. Ja. Want mi ook op tjeso dat petwa. Ja. Isabi. Ja, mi sabi. Bueno. Dus je bedoelt dat je in een musu denk je dat je kondis maar 69 i be ser Sara i be moyanga Sara. We ja Sara no manga hat watera. Dus Je verstaan. Dus we gaan hier no. En daarom met dat ik ook. Afas fama leggen ze uit. Ja. En dan ben ik terug naar president van Kondre. Ja. Leg uit dat jere Teogo in een raad of je wanduatori, de regering, Ja. dat hem solliciteer. Dat is one. Ja. De man was die CV toch? Ja. CV naar de papieren zei abi toch? Ja. Want kan die bepaalde man sana die. Papieren zei abi studeren en zo toch? Ja. Dan, me vraag me zelf af. Pakito zijn die vengo. Ja, maar sengo. Dan in dat CV van mijn schrijven. Ik kan goed omgaan met garnalen, Ja? met vis. Ja? En ik ben een activist. Dat maar de. Ja, maar ik ben dat naam CV. Maar dan vergeet hij, volg voor zijn naam, vergeet hij, dat president legt uit, temo potman, met pot deskundige op de pressie. Mama deskundige of Sara. Maar dat zeggen we dan mas. Ni kan dat maar denk dat man. Jere jaso kan de. Ja. Amai bereken kan de tante Jenny sena mango. Dan moet ik een fusie tussen mas en seel. Oh ja? Kan dat mango dape. Oh.
dan komt hij daadwerkelijk aan te trekken met de garnalen en de vissen. Ja, no? Ja. Maar dus tegen hoe is dat, zie? Dat is je vraag is er af hier. Suma hier hoor suma voor de gek. Maar president, met dat kan hij. Je noemt denk dat je hoort afvallen voor de gek. Echt niet. Nee, jere jabarot. Ik denk, afro is vader tapen bakijden. Ja. Als op ze zangen, maar ze kan niet optreden. Nee, no? Ze kan niks doen. Ze wordt ook gechanteerd verschrikkelijk. Ja. Die sabi toch, pa je daar wan say, Harry. Die sabi toch, Ronnie daar wan say, Ja. Harry. Ja. Die sabi toch. En mij zei dat ik wist het niet. Maar je, apripo miere wan tori. Nee. Miere de mousaka a royalty voor go to. Ja, toch. Dat tante jij niet leggen uit, toch? Fa! Tante, ja, samen Wat bij die me misdompen, Ja, man. samen bij de 5,5%. Ja. Ik ga 4,5. Ja. Dat denk ik, tante Jenny. Dat Ja. denk ik, vind. Ja. Ik dacht, er is een temperatuur ga 4,5. Dat de man is zoeken go to. Ja. O tjare alles aan de centrale bank, toch? Oh. Ai, dus Oh, dat is na daar- denk ik. Dat daar na denk ik. royalty saka. Ja. Dat de moucharengo. Ja. O smokkel ne bestamoro. Nee, dat ik denk ik. Smokkel ne bestamoro. Dat ik denk ik. Corruptelingen no demoro. Nee. Dat doet de reserve. Dat maar heilig, toch? Oh, dat maar heilig. Ja, man. Oh. Dat maar het heilig, no. Ja, no. Is er heilig? Is er heilig, toch? Maria. Ja, met die. Dus, met Lucator voor Jenny, tante Jenny, dat keren nou. Met Sarip zo, omdat uno e volk gaat staan en een volk e volk in toe. Je ziet, de toesmas aan leggen uit afvisie. Ja. Volk je ook toe. En de oude man dat pe, aman die naar bakan nasani. En tore leggen uit. Amai- En we voor dieren gaan zakken, hè? Amai proberi. Ik dus, Ja, ja, no? ja. Ai. Aman fu. Aso tori. Ja. Amai keep a back a voor. Ja, man. Ja, amai proberi back. Ai. Dan mij keep. Ja, man. Dan maar wan lai wan bal. Mama no mara. De vrouw no jen wan kans jara. Natuurlijk niet, maar de vrouw eerlijk, toch? De vrouw eerlijk. De vrouw legt het eruit, De toch? vrouw. Jongen, isap zo wan takasani. Ai. Jongen, dus lugo no. If ik troe alai karakter. Ai. Jere tak na uma. En misap fa uma smatang. Altijd door kiezen partij die a vrouw. Ja. Want de bereiken zwakke geslacht, Ja. toch? Dat de kiezen partij die, dat fi kon dusani, dat je poti servi. Afwan san no modes ma dis futron regeren, voor poor PG. Ja. Dus de rest, na sasa ba yokoromo, na afkom vooruit, adam meka pura monif des corrupting, a puro fasaneng, a RVI, RVI. ja, apureng, a grondconversie, apuro. Ja. Isabi toch? Ja. Dus am drukke gomoro, lek furu inu een rent toch? Die dem ne jo nyang, usa sa fawo nyang. Right. Die verstaan dat na systeem. Ja. Isa, as a systeem het change. Ja, zei het, ja. Je verstaan. Dus dan me puro, dan ten poer de sandati, dan me pot a rechterlijke macht koin mi anu, dan me do samwani, dan me di ala de chamuf mi, want de tak de ruim puin op, dat de chamuf mi die me meka puin, a money so nyang, a biji hap do teki, dan me kon di de garasi, na sandati. Ja. Anu antasani. Met tehi, maar en daarom met dat te lukunetor, boom. De vraag is er van jong, van smakan de zo, voor horen, a volk, voor jou, voor de gek. Anu kang. En ook kan, ik bedoel, hoe dan? En hoe is je want, hier nog, maar nu want op chimoro para. No, je hebt een probleem, dan ga je de maskita toe, toch? Ja. Maskita probleem, toch? Maskita lai no. Siki de no, toch? Ja toch. Oké. De one minister dape. Sabe jompo, sabe wel jompo. Soma, up. Nebelo Missy jompo. Chikaba. A collega volk uit. Gewoon een collega uit. Dat keren no. De dressi, de sami bestel, maar de man om zin de koite, maar losande, laat me takanga Brazilië, Ja. en me nog kies bericht eten. Maar dat volk veel klaar. Maar jere jaso. Wan bevolking in wan konder. Ja. Onderwijs belangrijk. Volksgezondheid belangrijk. Je verstaat toch? Daarmee bedoel dat je, if je een ongezond volk, dat je dolek minister dape, de is de tak wel bebouw. If je no sabasani, libeng, no jogo go do sai studeer. Je sabi toch, go preek. Bijvoorbeeld. Ja, go preek. Ja. Kan de desma sa brief dati. Je verstaat toch?
Want zo lees je dat de domre doe. Die leg je uit dat je hem doe. Nee. Maar die doe. Ja. Je verstand toch? Dat die. Maar jere jam je tegen wansani. Pa ho de. We are o de. Je sabi toch? Dat je make contact. Maar je sabi teka wajif pa ho. Dat je sabi. Fu teka wajif pa ho. Takrumas kita de na konder dat deresi no man konfi spoit de want ano ti dan yun suscrif tak was spoit peresi. Met Egi. Huh? Met Egi. Dat sabi okay. No man do noti. Not anybody. You tak was aan net. Dat if een man doet auditie, Ja. als minister, Ja. dan go predictor. Ja. Maar Jack bij mij hoor afvallen voor de gek. Want hij zit tegen de recip dape, hij tegen Brazilië, de man machine komt. De man no wani. Dus aliba hebiji de man. Dus mi bestel asa de wan mooi sani. Ai, dan jullie minister van Congress. Yere jam yo teji wan sani. Dus mi ga wan wenkri da met nap na mo fodoro da me barja snesi. Die wan pont zout meti. Ai. Mas maneshi sumami. Ai. Dat te mi ma aksi mi. Iba ya meti. Iya mi barji omuta me kaji wan pont zout meti. Ma pas zout meti de. Dus dat hij. Na sandata my play. Tegen. Dus ook toevallig, Tama is er nou go predict. Ja. Dat behoorde ook toe voor de gekker. It's a fuck. Het is een vak. Mensen voor de gek houden. Ja. Ook? Serieus? Ja, dus aan mij denkt dat gaat volk dis naar de volgelingen ving. Oké. Hey, jere no, me kuno me garpanga de sansi. No, man. Nanga volk so sonte. Met Tegi. De jurdis adresi bem de. Ah, met Want Boepa. ala sotus man, no malashe ek ba wenkri. Malashe ek ba wenkri, want ala man di abib bus in ese. Espoiti. Ja. Isabi toch. Je bestrij nee fasi pete man. Maar des ma di no man baya malashe no. Dat is maar een probleem. Isabi toch. Dat is een probleem, dat weet. De jere takasana aan gevaarlijk zijn. Vooral die ouders, maar jong op ching. Ja. Dus don dat pata pon stoere tak wel op bouw. En zo dat stoer ze even. Dat is zo'n microfoon dat je met journalist arking van mijn leg uit. Ik tijd predict op. Hij mijn actie Brazilië. Ja, mijn actie Nederland. Mijn actie Nederland. Mijn actie Alassie. Maar de man om aan zijn kooit. Maar we gaan op reis. Ja. Maar tante Jenny volgens zo'n territorie met taki talk. Ja. Je gua Colombia talk. Zijn de no zeta tordape. En hier nou, je nog gaan leg afvallig uit ook toe dat hier nou, sinds je nou de want minister voor buitenlandse zaken, Ja. amanta Alisa Guerrero Messi, dan mij kom met zo met $1000 kop, Pa vinden. amanta naar steun toch? Zo te steun. Dat allemaal leg uit, no buitenlandse zaken, tegen mij Guerrero, amanta de mij te kon fatu, nee, Na moni de chakombe. tegen kom baka. Amoni sa de mij chakon, verleden man berekent toch $1 miljoen $1 de mij chakon. Jere jaso ala de san saman dat je legt uit. Na san sabe data pu stapelig ba. Ja no? Nou, abeda, dus dat is een lopende band, toch? Ja. Dus dat zijn Egodoro. Oh. Het zijn overeenkomsten die al lang getekend waren, maar ook over want er een verhaal. Nee, maar pas is dat ding, want dan moet je record dat. Maar wat sabi? Dan me kan man jimi si chikaba me kan bij adressie. Dat bedenk ook toe toch? Ja, maar voor een partij toch? Ja, toch? Dus, Ja, je poeserf no. ja, maar je legt uit, maar je is niet niks nipsa. Jere Wayland Johnny Camper Feenbot. Hey, I smell only lies. bedenk zo, moet ik eerlijk zeggen. Maar sommige lezen toch, sommige architecten Jenny. Tante Jenny no man denk moro. Soms zeg je no mo, ik weet het niet, want look no. Heb ik dit getekend? Ano sabi? Huh? Ano Heb sabi? ik dat gezegd? Ano sabi? Want laatst meer was aan toe, koopkracht moet sterker, moet Wacht, spijt. sam sangeng. Aan pijn toch? Mi gado chepoti. Koopkracht moet sterker naar de accidenten Jenny tak hier in de volka. Want de man schreef het ook hier no. De pot is maar. De man dat zien dat toch? Ja, Want is dat can bij pijn voor de tiende. ja, Is dat beter? ja. Maar hoe dekbaar, hoe dekbaar dus. Ze zien op pijn. Atak oh, mina sabi. Van op pijn, Maar fijn nog aan sabi. maar atak ook toen dat aan de 15e de bij pijn. Te, Met hij. jere ja, te abi. Hey. Te yo abi. Hmm. Dene luki rekenen toch? Ja. Want je hebt het niet nodig. Ja, maar je bent president. Nee, min is panga volk. Oh, dat je bedoelt? Ja, min is panga volk. Oh. Maar je hebt volk nodig die bij predikt ook. Dat je nog moet change systeem. Wat change systeem? Dat is het change. Apur RVI. Wat dat systeem? Ja, apuru faya karasani asan fa agrontori. Apuren. Apura askoromon if depche. Ja, o mesana no puro. Oh, dat is een change. Ja.
Maar ben leg des maar. Poto me mana shoro zomaar. Ja, maar hier no. Atrama ving. Atrama ving. Adin. Ben leg uit hoe change het systeem toe. Ja. Dat AOV. Otro ak 1000 kolu. Maar dat unesie toe. Nee. Dus ik denk dat ook change toe. Want de mataking. Want als jij niet dat hier no. Mino belooft nooit wat mama sani. Oh ja? Ja, mino belooft nooit wat mama sani. Die ben die moet propaganda. Mino sap suma ben beloof, maar mino ben beloof. Oh, en no beloof. Nee. So, mayere jaso. Nee. Me sar adin. Isabi zijn Ai. Ama just wan martelaar. Ja, serieus. Ama wan martelaar. Wat bedoel? Ama ik tek slag tap slag. Ja, no? En no wans mane je pa mayara. No wans mane je pa ma. Tamam tron disi de naken puru. Am tron dati de naken puru. Disepsa de naken puru. Dat de no mo. Isabi to. Ama jersi wan drombuba. Wisi nakane firi. Sana nou droom doen. Ada sansa de mai mek Dat dron to. Oh, dat die. Ikan tebranga tichi nakanga anane firi pichi. Oh, Everstaan. oké. Asa pade. Oh. Want abioji ak 1000. Ja, toch. Maar dat hier, no sabi. Ano sap dat? Nee, no sab toe. Oh. Ano sabi, ik weet het niet. No Maar sabi. i accident, maar ko accidente Jenny is tante Jenny is a buwan van yung passie. Kan het dat ano sab ook toe. Ano sab aan yung passie. Mijn eerlijke leeftijd toe toch. Oh, dat heeft play one rol. Want misap tak aan yung passie altijd de buitenspel. Oh ja. Ja, Ja. tante Jenny sabi. Zolang aan yung passie buku kontak aan bijin setuan uko fuhara passie. Die sabi toch, tante Jenny fluit en buitenspel. Ja, no? Je bent buitenspel. Serieus. Ja, Ja? ja. Dus aan yung passie. Ang a change systeem. Nee. Denego. Nee, no? Nee, denego. Dus, ja. Dus nu in een regering DC. De man, hoorde serefi a de jas. En a de revers van jas. De man harde serefi. Tak jere, hou je mond no tak sani. Isa par meser betegi van een minister of LVV. Dat gaan een kop bedreigers ma. Ja. Is sabi toch, dat is wanneer je boter op je kop hebt. Ja. Weet je. Ja. Dus, ala de sandis, dus no. Nou, a regering die jaso. Aleka fosi, to be go play balades ma baka jari. Dat we pichi. Yo. We zoene takanga o serefi. We zoene moya o serefi. De chago. We chago want to play a bal. Oh. Bal mu play. Una trobi. Dat 6 uur bagan na. Dat zijn ik kon doen dat brokobana ik kon dat we play fistang o serefi. Isabi toch na dat na regering. Ja, want meneer, de man zat one zetel. Huh? De man daar one zetel. Zijn haar mond doodgemaakt. Meneer, want dobre dingen aan toe toch. Amas merash witi. Maar net tak moro. Amas merash Maar tak next moro. Luister nou. Nee. Je hebt verschillende inkomstenbronnen in deze wereld. Via de kerk kan je inkomsten genereren. Want je hebt dat gewoon bischop bij dit ook. In een jere moro. No, atro wie adviseur geweldigheid man. Ja. En Ja. hij is dala. Ai. De volgelingen zijn dala. Ja toch. Isabi. Dus zo zijn die dingen. Dus de man met een pisja, de man tak dan we gaan maken in politiek. Oké. Ja, we gaan in politiek. Isabi toch. Dus de man zie, asansa de man die zei doe. Gadono lobera. Gadono lobeng. Want dit is na libi ora spotu. Maar ja, arti man lukuman utaki omneles bel me bel me tegen man dank me een app taki mi de eens 100% eens want so me lang een beetje asani atak want en las passi en na taki mi no sap soort systeem moest change dat kan dan mi ja po mi weer baka kafesi isabi top. Dus de normaal verstaan als aan dat jaren, maar wanneer ze niet verstaan en ze jong verstaan toe, zelfvoorzienend dat hem doet, dus zorg voor je serefi, je verstaan dat wantaki, trusiani na grond paranuasani, maak je economisch weerbaar, benut elke vierkante meter op je perceel, ano ablas marchi na soso wini,
So wini, ik kan wini, want dat ik kan zorgen dat je nyang je eigen nyang. En voor de 3 barada of 3 sase yang se, dat doen we aan gezinslandbouw. Ja, dat we parani, dat sawan parani, atarawan nabi, de eja atarawan, zodat we jepu serefi. En zo krijg je een grote familie. Per u de zeker dat je uno a politiek van odo. Met taku garantani. En minen, na mazar dengen die gambo. Ja, maar volgens mij tapu wat bardes maar ori etomalesi en ook accident ook toe van jere na troe dotit op straat. Hoor je kondre kring nang. Dat kan nak tapi bosla mi e yep mi kondre voor mi kondre dan kring. Met tapu garantangi te wantralis baka. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights.